Het wordt tijd dat we ook eens wat sportiefs gaan doen met onze verein. En dat gaan we vandaag daarmee beginnen. We zitten hier in het prachtige nieuwe sport- en zwemaccommodatie Vie in Kerkrade. En we zijn op bezoek bij Zwemsport Parkstad. Dat is best een hele grote vereniging die op deze avond, op deze plek, wedstrijdzwemmen hebben. En daar gaan we eens in pluizen, hoe dat zit. Trainer Maurice hier naast me, die gaat met zijn collega's, houdt zich vooral bezig met de jongere jeugd die hier komt zwemmen. Maurice, vertel eens, hoe zit dat in elkaar? Nou, wij hebben eigenlijk een instroomjeugd net na de diploma's. Dus vanaf een B-diploma kunnen zwemmers in principe instromen. En daarna zien we dus een groot onderscheid tussen de kinderen die net instromen en de kinderen die echt al 3-4 jaar aan het zwemmen zijn. Dus, en daar proberen we dan ook rekening mee te houden in de verschillende trainingen. Ja. En de bedoeling is dat die doorgroeien naar de volwassenen wedstrijd zwemmen? Of... Ja, ideaal gezien houden ze natuurlijk zo lang mogelijk aan het zwemmen. Hè. KNCB heeft ook als motto een leven lang zwemmen. Maar dat betekent dat ze nu vooral moeten werken aan hun plezier. Maar dat we wel al proberen de stapjes te maken voor het moment dat ze een jaar of 12, 13 zijn. Hè, dat ze ook die uurtjes meer kunnen gaan maken. En dan voldoende technische bagage hebben om die stap ook te kunnen maken. Doen die jongere jeugd, doet die ook al mee aan wedstrijden of is er een competitie-element? Ja, ze zwemmen tussen de 6 en de 8 wedstrijden per jaar. En dat is een beetje afhankelijk ook alweer van de leeftijd. De eerste 2-3 maanden als ze aan het zwemmen zijn we vooral nog bezig met technische aspecten. Dan krijgen ze een soort van instroomwedstrijden waar ze 25 meters kunnen zwemmen, dus dat is 1 baan. En naarmate dat ze dan verder zijn gaat dat groeien. En met goed resultaat wat deze club betreft? Ja, steeds beter. Kijk, uiteindelijk is het wel gewoon oogsten hè, wat je zaait. Dus het zijn de uren die gemaakt moeten worden, de technische stapjes die gemaakt moeten worden. En dan levert het uiteindelijk ook wel het gewenste resultaat op, ja. En hoe zijn jullie trouwens tevreden over deze, ja, in mijn ogen, prachtige nieuwe accommodatie? Ja, dit zwembad is prachtig. Het is mooi ruim, het is licht. Het water is van een goede temperatuur. In heel veel zwembaden is het water voor ons vaak net iets te warm. Want als wij wat inspannend aan het zwemmen zijn, dan hebben ze al snel hele rode kopjes. Maar ja, hier zwemmen wij heel graag. Nou, Kimberly is ook trainster hier van de pupillen, noem ik het dan maar. Hè? En ja, nou ja, dat gaat prima. Hè? Ik hoor je net zeggen, 4 baantjes schoolslag. Die slapen goed vanavond. Die slapen altijd heel goed als ze bij ons getraind hebben. Ja, we zijn het ook echt op aan bouwen in frequentie van slagen. Ja, je begint heel eenvoudig, maar je gaat het steeds uitbreiden ook om de conditie wat te verbeteren. Ja. Kimberly, je bent ook al langer lid van deze vereniging, ja. Zwemsport Parkstad. Het is een fusie van verschillende zwemverenigingen. Hoe gaat het? Hoe staat de club erop? Ja, ik vind het echt super. We groeien alleen maar, we krijgen steeds meer nieuwe junioren en ook al steeds meer oudere zwemmers die toch willen gaan wedstrijd zwemmen. En we hebben verschillende onderdelen. Je hebt waterpolo, je hebt synchroon zwemmen en je hebt wedstrijdzwemmen. Dus als je lid bent van de vereniging kun je ook kijken wat past het beste bij mij, wat vind ik het leukste. En wij doen dan het onderdeel wedstrijdzwemmen. Ja. En minioren, die term moet je misschien even uitleggen. Ja, minioren, dat zijn kinderen die een A- en B-diploma hebben vanaf 6 jaar. De meisjes tot 11 jaar en dan gaan ze over naar de A. En de jongens tot 12 jaar en dan gaan ze ook over naar de A. En de A is echt een volwassen wedstrijdploeg. Ja. En de minioren is dan de term die ze bij ons gebruiken, die bij onze wedstrijden zwemmen. Maar dan op miniorenniveau, wat kortere afstanden en nog te slagen aanleren eigenlijk. Ja, ja. Maar het is natuurlijk ook al met al een best een grote vereniging. Hè? En jullie maken ook gebruik van verschillende locaties. Hier is dan wedstrijdzwemmen, maar ik geloof ook in Brunsum is ook wedstrijdzwemmen. Ja, en in Landgraaf. We hebben Brunsum, Landgraaf en Kerkrade als locatie. Dit is onze wedstrijdlocatie. Als wij zelf de wedstrijd organiseren, komen we hier. En we geven op maandag aan de miniorentraining in Landgraaf hebben we het hele bad. En wij hebben in Brunsum nog op woensdag en zaterdagochtend hebben we ook nog minioren in het water liggen. En de A-ploeg traint op maandag, dinsdag in Brunsum, op donderdag hier en op vrijdag en zaterdag ook in Brunsum. Ja, nou ja, een heel activiteitenrooster. Dat hoeven jullie niet allemaal met z'n viertjes op te lossen, denk ik. Maar kunnen mensen nog zich aanmelden? Hebben jullie nog plek?
altijd, ook voor trainers is er ook altijd plek. Hè, want we doen het ook vrijwillig voor de kinderen, omdat we het ook graag doen. Maar er is altijd wel plek voor kinderen. We hebben nu ook het badwater weer anders verdeeld, zodat wel iedereen gewoon lekker kan blijven zwemmen. Oké, succes ermee. Tel eens even die schoolslagbaantjes. Banen hebben. Ik ga eens even kijken. We hebben hier Isa, een van de troeven van Zwemsport Parkstad. Isa, hoe oud ben je? Ik ben 9 jaar. 9 jaar is. En je zwemt hier, je moeder is ook trainster hier. En hoe lang doe je dat al? Nou, ongeveer meer dan een jaar. Oké. En vind je het leuk? Ja, anders kwam je niet. Ja, heel leuk. Ja. En hoe vaak doe je dat? 1 keer per week, meerdere keren per week? 3 keer per week. Oké. Heb je ook al aan wedstrijden meegedaan? Ja, ik ben zelfs 1 keer clubkampioen geworden. Van deze vereniging? Ja, nou je hebt meerdere clubs zeg maar. Ja. Junioren 1, 2, 3, 4 en dan gaat het zo verder. En van junioren 2 ben ik clubkampioen geworden. Boah. En wanneer ga je naar de Olympische Spelen dan? Zo snel mogelijk natuurlijk. Oké. Hey, veel succes dan. Dankjewel. José, hij dat tegelsmeertje, kinderen nog hoor, ganse kerk hoor. José, hij gaat over de oudere groepen en dat is ook een volwassen groep. De bis hij ook zeg maar de middengroep aan trainen, die gaan op wedstrijd. Wat is de ambitie? Nou ja, die gewoon dit weekend hebben ze een competitiewedstrijd, dus dat zwemmen ze voor de club. Dan gaan ze de 2 beste zwemmers van elke club, die doorvan tellen de team met in een klassement. Ja. En ja, van alle clubs uit de regio. Ja. Zal ik zeggen, Zuid-Limburg of Limburg? Noord-Limburg ook, Okay. ja. Dus de moest ook wel eens een stuk reizen met die jongens en meisjes. Ja, dat klopt. En dan han hij de echte volwassen zwemmers. Het gaat over wedstrijd zwemmen, dus het gaat erom wie het helsje zwemt. Maar van welke club dan natuurlijk weer? Of is het van Limburg of van Nederland of van Europa? Nou, in principe de competitie zwemmen ze voor de club. En de rest is zwemmen toch redelijk een individuele sport, zeg maar. Dus ze kan ze ook voor zichzelf zwemmen en tegen zichzelf zwemmen. Om steeds met hun team te verbeteren. Of te naar doelen toewerken naar een regionale kampioenschappen of Nederlandse kampioenschappen. Dus het hoeft niet per se ook in verband van deze vereniging te gebeuren. Het kan ook individueel. Ja, er wordt wel onder naam van de vereniging ingeschreven. Maar die kan wel individueel aan andere wedstrijden deelnemen. De zes dus voor de lui die zwemmen bij Zwemsport Parkstad, is dat individueel. Wie weet dat ze daarmee komen en wie hoog dat ze daarmee willen komen. Maar had hij wel potentieel in het water liggen? Ja, we hebben zwemmers die uitkomen voor de regionale kampioenschappen. Dus dat is over Zeeland, Brabant en Limburg. En we hebben zwemmers die uitkomen ook op het NK, het Nederlandse kampioenschappen. Okay. En dan bent u ook nog immer coach of regelen ze zich dat dan zelf? Meestal regelen ze zich dat zelf, want het gaat natuurlijk om 1 zwemmer. En dan zou ik kennen, zou ik met gewoon, maar ik ken natuurlijk niet altijd met. Valerie, je bent ook zo'n zwemkanon. Hoe oud ben jij? 11. 11 jaar, dus je bent al wat ouder. En je doet ook mee aan wedstrijden? Ja. Nou, vertel. Resultaten willen we horen. 2 keer naar het NK geweest, 2 keer tweede, lange baan en korte baan. En dan gewoon de normale wedstrijden, zeg maar. Oké, heb je dan ook nog een specialiteit? De crawl of de rugslag of de Schoolslag. Schoolslag is jouw ding? Ja. Oké. En wanneer is de eerstvolgende wedstrijd? Dit weekend, zondag. En dan ga je winnen? Ja. Echt? Ja, ik ga ervan uit van wel. Hoe ver heb je al gezwommen? 500 meter, 600 meter. En hoe ver moet je nog? 1300 meter denk ik. Vigo hier is ook een jongen die heel hard kan zwemmen. En hij doet ook mee aan wedstrijden, Vigo. Hoe gaat dat?
Ja, op zich best goed. Afgelopen week zondag hebben we de eerste wedstrijd gehad in Aken. De eerste van het seizoen en die verliep wel goed. Ja, en verder, vorig seizoen, seizoenen daarvoor, ook veel wedstrijden gehad. Superleuk met de club. Oké, maar je zegt nou Aken, dus jullie komen ook over de grens met wedstrijden. Ja, over de grens. Eigenlijk de enige wedstrijd over de grens is Aken. Maar we hebben ook heel lang geleden Gent en zo gehad. Maar niet veel. Oké. Maar je doet dit fanatiek en je doet dit vaak? Ja, ik train 4 keer per week. Oké. Dus ja, dat is best wel vaak eigenlijk. Ja, want dan heb je dus wel ambitie om, ja, weet ik het, provinciaal, landelijk. Ja, ik heb een lange tijd terug was ik eerst van Limburg geworden. Daar was ik wel trots op. Maar ja, dat hoort hard trainen natuurlijk bij. En ik vind het leuk. Dus Ja, en dan op zaterdagavond ga je dan ook nergens naartoe en zit je braaf thuis te gamen. braaf thuis te geven, ja. Hey, succes met je carrière. Dankjewel.